belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Bij Directeursbaai is vanochtend het lichaam van een man op een bankje gevonden. Hij is geraakt door meerdere kogels. De politie onderzoekt de zaak. Even verderop stond de auto van de man en volgens nog onbevestigde berichten zouden daar 2 zakken drugs naast staan. De politie doet tot nu toe weinig uitspraken over de zaak. Enkele uren eerder is ook in de wijk Brievengat een man doodgeschoten. Dat gebeurde in de Calle Paul di Lima. Vlak voor middernacht werd de man op straat neergeschoten en nog voor de ambulance kwam was de man al overleden. Ook hierin doet de politie nog onderzoek. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De Extra meldt vandaag dat in sommige landen, zoals Nederland en Amerika, een zogenaamde self-test om te kijken of iemand corona heeft, wordt geaccepteerd als officieel middel. Op Curaçao is die test niet geaccepteerd. Hier wordt vooral gekeken of mensen zijn gevaccineerd en wordt er qua testen gekeken naar een PCR-test en een antigeentest. Maduron Curiels Bank, de grootste bank van Curaçao, voert vanaf 24 januari volgend jaar nieuwe regels in voor wat betreft coronaveiligheid op de werkvloer. Alle werknemers moeten dan voor het begin van hun werk kunnen aantonen dat ze gevaccineerd zijn, ofwel de negatieve uitslag van een PCR of antigeentest kunnen overhandigen. Op die manier wil MCB ervoor zorgen dat de werkvloer zo veilig mogelijk wordt. Het aantal coronabesmettingen op Curaçao blijft toenemen. Gisteren kwamen er volgens de officiële cijfers 399 nieuwe positieve besmettingen bij. Daarmee is het totale aantal besmettingen op Curaçao opgelopen tot 1859. Er werden gisteren meer dan 3000 testen gedaan. In totaal liggen er 12 COVID-patiënten in het ziekenhuis. 7 daarvan liggen op de intensive care. Gisteravond zijn op Curaçao 7 personen gevlucht uit de zogenaamde vluchtelingenbarakken op het terrein van de SDKK-gevangenis. Het gaat om ongedocumenteerde Venezolanen die vastzitten in afwachting van terugkeer naar hun vaderland. 5 personen zijn kort na de ontsnapping weer teruggevonden. 2 zijn nog op de vlucht. Vorige week ontsnapten ook al 2 ongedocumenteerden uit de barakken. Die konden allebei na enige tijd weer worden aangehouden. Minister-president en tevens minister van Justitie Gilma Pik Pisas nam gisteren na de ontsnapping een kijkje bij de barakken.
Hij benadrukte dat er iets moet worden gedaan om te voorkomen dat mensen zo makkelijk kunnen ontsnappen. Volgens hem hebben de recente ontsnappingen te maken met werkzaamheden die momenteel plaatsvinden. Eerder deze maand zou een grote groep ongedocumenteerden terug naar Venezuela worden gevlogen. De regering in Venezuela cancelde die vlucht op het laatste moment. Pisas zei gisteren te hopen dat de ongedocumenteerden nog voor het eind van het jaar alsnog terug naar Venezuela kunnen worden gestuurd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.